Anak kan besar is niet meer mensen, mama. Kaapmensen. Huh? Ja, mama. Wat is een kaapmensen? En nou? Iba service is niet meer mensen, kaapmensen, mama. Van de laag. Hallo, net zo dat had je gekomen, mama. Kan toch ik eens terugkomen, mama. Ja, mama. Als je nou voor die feesten van de loopt, wat stel je omkeren? Ja, mama. En toen mama, hij is aan het dakvrouw. Ze is gelijk van voor hem achter. Ze komen als moorzak pakken. Ze rollen naar eigen goeie. Ze rollen naar eigen goeie, mama. Ze is gebouwd te bouwen. Ze is gebouwd te bouwen, mama. Leraar, mama, niet. Als ze gebouwd is een lunchbas. Ze is gebouwd als een lunchbas. Hij aankompotten. Hij aankompotten. Wie aan zak merkt. Kom keren even Sylvia voor die feest. Ja. Ja, nou moet ik hier hele dag op mijn toenaars wees. Jouw pa raakt nog reeds steekt. Jouw pa is nou katterig. Jouw pa... Mama. Jouw pa had nou manieren. Elke keer als je naar die feest doet, jouw pa manieren. En niet nou overal om wat gebouwd is zoals een lunchbar. Nou, dit totaal manier. Ik wil even praten met pa met je mama. Kijk nou net weer. Hij nou net weer saans. Een mag wat werkt. Zo wil hij buiten wees. Vader, zal jij nou dat mensen bij huis komen keren? Ik weet niet, mama. Heb jij recht gezien aan zakje? Mama, ik heb het uit door ijs gezien, mama. Hij heeft hier aan zakje. Hoe is die vrouw gebouwd? Ze is gebouwd. Dus mama, amper een lunchbar, mama. Het is amper een worstapakje voor mijn vrouw, mama. Ja, zakje, ik weet niet meer wat moet ik zeggen. Mama. Hier dit aan het jaar. En raak die mannen stieks. Jouw pa is een van die mannen wat komt stieks raak. Ik heb gestaan voor mijn pa, mama. Nee, wat? Je gaat alweer eens een stiksdonkie. Maar hij nou mijzelf. Die vrouw wat zo gelijk is, bij Sylvia, ze is maar van mij ken. Als hij me niet kent, gaat ze me leren kennen. Ik hardloop met de potdier. Ik hardloop met de graaf dwarsdier. Olielijf. Los maar die goed, mama. Nee, ja, zeg jij maakt die pap dat aan. En achterna zeg je, los hierdie dingen, mama. Jij komt van die vrouw wat gelijk is van voor en achter. Weet je, van haar laat Sylvia, van waar is die mensen? Hij is van die kaap, mama. Ik kan net van mama zeggen, hij is van die kaap. Als wat vrouw is, mama. En dan wordt mama haar is nog glad toch. Als een haren glad. Oeh, mama nog. Wat een Ja, glad mama, toch. het is haren. Dat is zo hard. Geef hier een zakje. Hierdie tijd van die jaren raak jouw pa moest lijken is soos iemand wat zijn kop uit haar kijvel. Mama. Als